Clouseau gewonnen. Ja. Hoe was dat? Tof. Ja, leuk. Jawel. En jullie zijn heel muzikaal. Is dat dan met die juf dat jullie dat doen? Ja, en een hoe... bijzondere juf. En hoe heet die juf? Juf Silke. Juf Silke. Dag, juf Silke. De beste juf ter wereld. Ah, de beste juf ter wereld. Amai, zo vol lof. Zorg er dan maar voor dat meester Christophe niet voor u valt, want... pas op, hè. Ik haal alles in toch. En vooral Max, trouwens. Ja, Max, waar zit je eigenlijk? Ja, beste Nathan, dat ga ik nu net niet zeggen. Ik moet juist hier verborgen blijven om iedereen goed van op afstand in de gaten te houden, zodanig dat er niet vals gespeeld wordt. De stem die jullie horen, dat is Max. Max is onze jury en zoals hij zei, hij houdt alles nauwlettend in het oog en zorgt ervoor dat er geen fouten gebeuren. Ja, jongens en meisjes, dan gaan we eraan beginnen. Ja! 10 letters zijn door elkaar geklutst. Wie vormt het langste woord? Ja, onze eerste ronde lettermix. Elke letter mag maar 1 keer gebruikt worden en het woord moet in het groene boekje staan. Per gebruikte letter krijgen jullie 1 punt en jullie krijgen hier wel geteld voor 30 seconden. En die 30 seconden gaan nu in. Succes! En nu het woord opschrijven, anders hebben jullie te weinig tijd. Snel opschrijven. En het woord afmaken en dan handen in de lucht. Oké, okay, jullie mogen allebei jullie bordjes omdraaien. Oké, okay. Ik zie het team van Maite en Daan met een 10-letterwoord, namelijk dierentuin. Max. Dat is helemaal correct, beste Nathan. Dat wil zeggen dat het Sint-Vincentius 10 punten gewonnen heeft. Maar Iris en Seppe, mag ik alsjeblieft jullie woord zien? Dat is nerd. Nerd. Dat zijn 4 letters. Maar jammer genoeg is dat fout geschreven. Het is met een D op het einde. Dus dat wil zeggen dat jullie geen punten krijgen. Ja, nog geen orakel voor Sint-Augustinus uit Brakel. 0 punten. Maar de nevel is opgeklaard. Die nevel voor Sint-Vincentius. 10 punten! Iris en Seppe, geen stress, want alles is nog mogelijk in onze tweede ronde. Cijfermix. Reken zo snel mogelijk met 4 cijfers. Wie geraakt het eerst aan 24? Zometeen krijgen jullie 4 cijfers. De bedoeling is dat jullie met deze 4 cijfers een bewerking maken met als uitkomst het getal 24. Jullie mogen plus, min, maal en gedeeld door verschillende keren gebruiken. Degene die denkt het antwoord te weten, drukt af. Is het juist, dan verdienen jullie 10 punten. Is het fout, dan gaan de punten naar het andere team. Jullie krijgen wel geteld 30 seconden. En die tijd gaat nu in. Succes. Oké, okay, we hebben dus een 1, 1, 1, 1, 1 en 8. Eerste tip, we starten de bewerking met een som 1 plus 1. Jullie mogen hem voorlezen. 1 plus 1 plus 1 maal 8. Max, jij bent hier het rekenwonder. Ja, helemaal juist. Niet gebuist. Ik wil zeggen dat Iris en Seppe 10 punten krijgen. Max, mag ik dan meteen van jou de tussenstand weten? De tussenstand, beste Nathan. Orakel in Brakel en opgehelderd in Nevelen. 10 punten voor de Sint-Vincentius School en 10 punten voor Sint-Augustinus. Oké, even de zenuwen van ons lijf gedanst, maar nu is het weer bittere ernst. Tijd voor de waar of niet waar ronde. Wat is juist? Wie onderscheidt de nonsens van de waarheid? In deze ronde krijgen jullie 4 vragen rond een bepaald thema. Jullie moeten deze beantwoorden met waar of niet waar. Jullie krijgen telkens 5 seconden om te overleggen en daarna wil ik meteen een bordje zien. Jullie krijgen 5 punten per goed antwoord. En het thema van vandaag is... In de muziekschool. In de muziekschool. Maite en Daan, kunnen jullie ook een instrument bespelen? Ik
niet. Nee. Ik ook niet. Welk instrument zouden jullie graag eens willen leren bespelen? Ik gitaar. Ik ook. Allebei gitaar? Ja. Je kunt dan samen een bandje beginnen, dat is keigoed. Oké, we gaan beginnen aan onze allereerste vraag. Gitaar spelen is niet gemakkelijk. Je vingers moeten aan alle snaren geraken. We hebben maar 5 vingers, maar er zijn 6 snaren op een gewone gitaar. Waar of niet waar? En ik wil nu jullie antwoorden. Ik zie allebei niet waar. Het is allebei fout. Het is waar. Een gitaar heeft wel degelijk 6 snaren. Niks aan te doen. We gaan snel door naar de volgende vraag. Tom heeft 6 muziekinstrumenten en Stef dubbel zoveel. Samen hebben ze er dus 16. Waar of niet waar? En ik wil nu de bordjes zien. Ik zie allebei niet waar. Wel, dat is beide correct. Ja! Want, Max, hoeveel zijn het er wel? Ja, inderdaad, we zullen eens eventjes samen tellen. Dus Tom had er 6, we tellen daar de 12 van Stef bij. Dat brengt ons op 18 muziekinstrumenten. Dat is al een heus orkest. Ja, amai. Oké, volgende vraag. Een doedelzak bestond al tijdens het oude Egypte en in de tijd van de Romeinen. Waar of niet waar? Niet waar, denk ik. En ik wil nu de bordjes zien. Doe maar. Nu een bordje. Ik zie allebei een niet waar. Tja, allebei fout. Het is wel waar. Een doedelzak is al zo oud. Ik dacht. Dat is raar, hè? Oké, dan gaan we door naar de laatste vraag. En dat is een fotovraag. Kijk maar even mee. Ja, ik hou ervan om een orkest te leiden in het weekend. Ik doe dat wel vaker. Met lange ei wil te verstaan. Ja, inderdaad. Zo. Een orkest bestaat uit violen, dwarsfluiten, cello's, hobo's, trompetten, klarinetten enzovoort. De leider van het orkest heet een directeur. Waar of niet waar? En ik wil allebei bordjes zien nu. Jullie zeggen beide niet waar. Wel, dat is beide correct. Nee, want hoe heet het wel, Max? Een orkestleider, beste Nathan, heet een dirigent en die leidt zijn orkest inderdaad met korte ei. Inderdaad. Maar ja, dat wisten jullie dus zeer goed gespeeld. Max, kan je mij even op de hoogte brengen van onze tussenstand? 20 punten gelijk voor Sint Vincentius en Sint Augustinus. Ja! Speeltijd! Met al die spanning van dat gelijkspel moesten we even alles losgooien. Maar nu is het tijd voor onze allerlaatste spannende ronde. Het laatste woord. Puzzel met juiste antwoorden, de letters bij elkaar. Wie vindt eerst het verborgen woord? Ja. Zometeen worden er 10 vragen aan jullie gesteld. De antwoorden op die vragen komen in dit woordrooster. En zo wordt er een 10-letterwoord gevormd in de vetgedrukte vakjes. Elk juist antwoord is goed voor 5 punten. Wie het verborgen woord als eerste kan raden, krijgt er nog eens 20 extra punten bovenop. Maar, Max, er zit nog een addertje onder het gras, nietwaar? Inderdaad. Wij splitsen jullie team namelijk op in 2. Eén iemand gaat de vragen moeten beantwoorden en dus de afdrukknop gebruiken. De andere daarentegen, die moet het 10-letterwoord zoeken en het attribuut gebruiken dat voor jullie op jullie desk ligt. Dus wie gaat het 10-letterwoord zoeken? Maite en Sebbe. Oké, Maite, mag ik dan jouw attribuut zien, alsjeblieft? Oké, dat is een ratelaar. Dus dat horen we goed, luid en duidelijk. Sebbe, mag ik alsjeblieft jouw attribuut zien? Ja, dat was dus een fluitje. Dat is ook heel duidelijk. Dus dan gaan we eraan beginnen. Beide teams, succes. Hier komt de eerste vraag. Wie verdeelt de post bij de mens? Messen.
staan. Jij zegt postbode. Dat is correct. Het is inderdaad postbode. Yeah! Volgende vraag. Hoe noemt men het kindje van een koe? Messen. Dan, jij zegt kalf. En dat is inderdaad juist. Ja! Het is een kalf. De volgende vraag. Een mossel behoort tot welke diersoort? Schaaldieren. Schaaldieren. Dan, dat is jammer genoeg. Fout. Oh, spijtig. Iris, jij mag een keer raden. Schaaldieren. Dat is hetzelfde wat Daan zei. Dat is ook fout. Het zijn, Max... weekdieren. En deze eet men dus enkel op maandag, dinsdag, woensdag, donderdag en vrijdag. Nooit in het weekend, beste Nathan. Oh, onze Max met zijn flauwe mopjes, toch? Oké, we gaan door naar de volgende vraag. Hoe noem je een driehoek met maar twee gelijke zijden? Er is een gelijkbenige driehoek. Dat is correct. Ja! Volgende vraag. Hoeveel spelers van één voetbalclub... Messen. Iris? 11. Ik heb mijn vraag niet afgemaakt. Ja. Maar je hebt toch gelijk. Ja! Als ik goed kan zien, staan ze opnieuw gelijk. Mannetjes, dat wordt hier echt spannend. Snel door naar de volgende vraag. Hoeveel vingers hebben drie mensen samen? Messen. 30. Dat is juist het zijn. Ja! Volgende vraag. Wat is de vertaling van het woord liefde in het Engels? Love. Dat is juist, het is een love. Hoe staat het met jouw love, beste Nathan? Heel goed, bedankt om het te vragen, Max. Volgende vraag. Seppe. Bloedhekel. Bloedhekel. Max, is dat het juiste woord? Eureka, correct! Dat wil zeggen dat het Sint-Augustinus de laatste 20 punten heeft verdiend. Dat wil ook zeggen, Max, dat wij aan onze eindstand zijn gekomen. Dus tel mee. Ja, inderdaad, beste Nathan. Die eindstand hadden we absoluut geen enkele bloedhekel aan. Want het was superspannend hier, deze strijd. Gewonnen door niet Sint-Vincentius met 35 punten, maar Sint-Augustinus met 55! Ja! Dus, Nathan... Dat wil zeggen dat het Sint-Augustinus de slimste klas van vandaag is. Iris, Seppe, proficiat. Dank u. En wat was de moeilijkste vraag van al? De woorden. Ja, de woorden, de lettermix. Ja, dat is inderdaad niet gemakkelijk. Maar alvast bedankt om mee te doen. En aan de kijkers thuis, bedankt om te kijken. En ik zie jullie graag een volgende keer terug voor een nieuwe slimste klas. Salukes! Bijkes! Het Sint-Augustinus uit Brakel is vandaag de slimste klas. En zij komen met hun 55 punten op de 6e plaats in onze ranglijst. Volgende keer neemt het Sint-Jozef uit Kalmthout het op tegen de vlinderdreef uit Moerbeke-Waas. Dat wordt spannend!